Wij zijn nu in Sluis, 13 maart 2020 en wij gaan enkele mensen in Sluis vragen naar een mening over het coronavirus. We staan hier voor het gezellige Café Jopie. Met wie heb ik het genoegen? Met Wesley, barman van Café Jopie. Ja, geweldig. Zeg, het coronavirus, dat waart rond. Wat is de impact van het coronavirus op Café Jopie? Voor ons is het impact de maandelijkse discoavond voor de jeugd. Het wordt bestempeld als evenement en mag door de overheid niet doorgaan. Dus vandaar is het evenement geschrapt. Oké, maar mag er wel binnengegaan worden? Het café is wel gewoon geopend, omdat het nu geen evenement meer is. Oké, dankjewel voor het interview. Geen probleem, dank u wel. Nou meneer, u staat hier gezellig te vissen, maar het coronavirus, wat voor impact heeft dat op uw leven? Nou, we moeten allemaal behoorlijk oppassen, vind ik. Maar als je buiten bent, denk ik dat je weinig last hebt. Oké. Ja. En welke maatregelen hebt u genomen? Nou, extra handen was, papieren handdoeken, alles wat een ander ook doet. Een beetje voorraad in huis. Oké, nou dankjewel voor dit interview. Graag gedaan. Nou, we staan hier bij een mevrouw en wat is uw naam? Rosemarie Reinders. Oké, Rosemarie, wat vindt u van de impact van de coronavirus op uzelf? Nou, ik laat me daar niet gek door maken, maar ik ondervind er toch ook één dingetje, een nadeel bij. En dat is? En dat is, mijn moeder die zit in het verzorgingstehuis Rozenoord. En u hoort het waarschijnlijk aan mijn stem, ik heb een beetje keelklachten. Ja. En daar mag ik nu niet binnen. Dus die krijgt geen bezoek nu, dat is jammer. En hoe kunt u dat oplossen zonder dat u haar een bezoek brengt? Telefoneren of zo? Of, Nee, want dat kan ze niet meer. Nee. Dus dat is gewoon even wachten tot dat weer over is en dan gaan we er weer naartoe. Oké. En nou ben ik aan het kijken naar mijn man die aan het vissen is. Oké, dus jullie zijn... Dus dat is het voordeel van de corona, anders was ik nou in Rozenoord. Ik snap het, ja. Nu bent u bij een man. Cruijff zou zeggen, elk nadeel heeft zijn voordeel. Oh ja, dat klopt, ja. Nou, dankjewel voor het interview. Graag gedaan hoor. Ja meneer, wat is uw voornaam? Patrick. Patrick. En welke plaats komt u? Ik ben eigenlijk in IJsneggen, dat ik woon in Watervliet in België. In België. Ik ben gevlucht. Ja, ik snap het, ja. Zeg, wij zijn een programma aan het maken over het coronavirus. Ja. Wat is de invloed van het coronavirus op jouw leven momenteel? Niet echt invloed op mijn leven. Die sta je natuurlijk, als je zegt ik wil een keer weggaan, de punten drinken of wat dan ook. Dan de cafés in België toch wel voor 12 uur dicht gaan hoor. Ik krijg nog een glasje water, ik krijg dan de pompen boven. Nee, Maar ze gaan op slot na 12 uur. Daar is ook een nieuwsfest van gewonnen. Oké. Bij Rolkrant heb ik dat gelezen. Oké. En ook op de radio. Ja. En de Belgen naar Nederland komen, wat denk jij? Ja, zie je wel, je zit hier in een sluis hier. Ja. Ik heb die vroeger als gelopen, dan is het te volk, maar de straat is leeg. Ja, Wordt niks verkocht. En zou dat ook door het coronavirus komen? Ik had dat wel een beetje invloed uit. Oké. Goed. Verder nog iets van bezoeken die je wel of niet aflegt? Wij gaan gewoon naar sluis hier en ik maak er nog niet zo zorgen over, maar ik denk wel allemaal waakzaam moeten blijven. En hoe doe je dat dan? Ja, ik zeg een keer, als ze school dichtgooien. In België is het zo, als je op een gegeven moment een klein jong net en die gaat naar school toe. En de papa en mama die willen gaan werken, dan gaan die kleintjes naar opa en oma. Ah. Maar nou niet meer waarschijnlijk. Nee. Dus de scholen zijn open Ja? om die kindjes op te vangen, spelletjes te doen, zodat ze niet op hun oma. Want ik vind dat denk ik al een goede maat. Je kunt het maar proberen. Dankjewel voor dit interview. Ja. Oké. Ik ben helemaal 75. Goed, weer een mening over het coronavirus. Ja. Wat is uw voornaam? Charlotte, En waar komt u vandaan? ik kom zelf uit Hoek. Ik werk hier in Sluis, bij Beaumont. Oké. Ja. En mogen wij uw mening horen over het coronavirus? Ja, zeker mag dat. Ik denk dat het nogal heftig is om alle winkels gelijk meteen te sluiten. Wij kunnen het nu ook al eigenlijk oplopen. Dus ik snap wel dat ze geen grote mensen bij elkaar willen zetten. Maar ik denk, je kan het heel snel krijgen. Dus ik denk dat winkels sluiten meteen overbodig is. En wat is uw persoonlijk gebeuren wat u denkt om het te voorkomen met hygiëne bijvoorbeeld? Ja, hygiëne is natuurlijk sowieso belangrijk. Handen wassen, met hoesten, toch van elkaar vandaan blijven. Dan denk ik dat je het toch wel redelijk kan vermijden, denk ik. Als de temperatuur omhoog gaat buiten, zou het dan ook minder worden, denkt u? Ze zeggen van wel, volgens mij. In de warme landen, daar valt het allemaal mee. Ja.
Nou, hopen maar We dat... hopen dat het mooi weer wordt. Ja, zullen we het zonnetje maar buiten Nou, ik zetten? hoop het. Oké, Ja, dankjewel Dank u voor het wel. interview. Ja, graag gedaan. Oké. Vragen over het coronavirus. Met wie heb ik het genoegen? Alexander Verwilst. Van RTV Scheldemond af en toe ook wel eens. Af en toe ook van RTVL Scheldemond. En aan uw zijde? Jolanda. Ilolanda, wat vind jij, wat is de impact van het coronavirus op jullie leven? Op dit moment nog niet zo zwaar, maar ik verwacht wel een behoorlijke stilte naar de zaak toe. En ik denk dat we net als België, wat er daar momenteel eigenlijk besloten is met betrekking tot coronavirus, dat we dit ook hier zullen krijgen. En wat weet u van wat er in België besloten is? Momenteel zijn de scholen dicht, alle sportevenementen zijn dicht. Helaas, net de grens over ook de restaurants en de horeca. Dus dat heeft een behoorlijke impact, denk ik, op allerlei mensen die gewoon daar afhankelijk van zijn. Ja. En Alexander, denk je dat de Belgen hier naartoe komen dan? Nou, ik heb al een berichtje gekregen van, dat ze vragen van, zijn de restaurants en de winkels open in Nederland? En zover dan ik weet wel. Dus ik zeg, jongens, kom uit België alsjeblieft hier naartoe en kom hier jullie er geld op doen. Oké. Verder nog iets wat betreft de hygiëne of zo? Vind ik een heel moeilijke vraag, want alleen handen wassen lijkt mij absoluut niet voldoende. Alle deurkrukken raakt ook iedereen aan, pinapparaten, alle toetsen worden constant aangeraakt. Dus gewoon zorg heel goed voor jezelf, zodat je in een goede conditie blijft. En hou gewoon rekening, heb je zelf iets van problemen gezondheid, dan ben je een risicofactor. En dan vind ik dat je gewoon heel erg moet op gaan letten. Ja. Alexander, nog iets. Heb je bezoeken aan iemand? Hè? Ben je verkouden? Ga je dan iets doen of niets doen? Ik hou mijn hand in mijn zak, ik hou mijn koffie vast. Ja. Is er nog iets wat ik kan doen? Ja. Oké, maar in ieder geval... Nee, je let gewoon op. Dat is net zo eigenlijk als bij een verkoudheid of een griep en dat soort spul. Zoek het niet op. Of dit nu zoveel erger is, ik denk dat het een beetje over de top is. Maar pak dezelfde voorzorgsmaatregelen als griep of verkoudheid. Oké, nou dankjewel voor het interview. Dankjewel. En hopelijk iedereen coronavrij. Ja, ik hoop het ook, ja. Toch? Ja.